fanatieken, kijk, want ik spuit ze gewoon dwars. Kijk, die twee. Kijk, en de petten eraan. Kijk, wat hè? Hey! Oh, handicap, kom maar. Dat is gaaf, hè? We moeten ze goed dwars zitten, nog? Nou, dan hebben we nog een paar. Kijk, deze jongens, die draaien we even om. Hier. Oh, er bent nog. Nee, kijk, wij zijn van de oude vrijwillige brandweer. We hebben een mooie oude kommer en een mooie oude spuit. En dan worden we gevraagd om hier dwars te zitten. Nou, En dat is geen straf. Dat is geen straf, dat is superleuk. Superleuk. Nou, degene die het eerste langskwamen, die ben sowieso aan de beurt. En we zijn natuurlijk een beetje voorzichtig met de lui die zich netjes verkleed hebben en zo. Kijk, deze dames zien er heel mooi uit. Dan moet je een beetje voorzichtig wezen, no? Maar dan moet ik voorzichtig zijn. Oh nee. Bij vrouwen ben sowieso. Nee, dat maakt mij net uit. Ben je les dan op? Nou, hoe fanatiek ze zijn. Hoe fanatieker, hoe meer. Hoe fanatieker, kijk, want ik spuit ze gewoon dwars. Kijk, die twee. Hup. Dat is gaaf, hè? Dag kinderen, dag vogeltjes. Opzouten met dat ding.